Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Vereniging van Apotheekeigenaren heeft geen gelijk gekregen van de rechtbank. Het gaat om een zaak die lange tijd al duurt en was aangespannen tegen de sociale verzekeringsbank SVB. De rechter heeft nu bepaald dat de apotheekeigenaren niet vast kunnen blijven houden aan een lucratieve vergoedingsmethode. Het gaat om incontinentieluiers. In 1997 werd daarvoor een betaling geregistreerd, maar die is later komen te vervallen. De apotheekeigenaren willen echter daar nog steeds aan vasthouden. De rechter heeft hen daarin geen gelijk gegeven. Eerder deze week werd bekend dat de crediteuren van Insel Air hun akkoord hebben gegeven aan een nieuwe samenwerking met Inter-Caribbean Airways. Dat betekent echter niet dat alle crediteuren het daarmee eens zijn. Zo zijn er nog enkele bedrijven die achterblijven met een enorme schuld, zoals onder meer de Curaçao Airport Partners, die een claim hebben van bijna 5 miljoen gulden. Andere grote schuldeisers zijn World Fuel Service, die meer dan 1 miljoen nog zou moeten krijgen. En ook de Sourair Ground Services wachten op nog bijna 500.000 gulden. Tot nu toe krijgen alle schuldeisers 3000 gulden. Het is verder ook belangrijk om te melden dat Insel Air de schuld aan Insel Air Aruba tot nu toe niet heeft erkend. Daarbij gaat het om een bedrag van 37 miljoen gulden. Bij de Monrepolweg is gisteren een man gewond geraakt. De man had net geld opgehaald bij een nummerkantoor toen hij door 2 personen werd aangevallen. Daarbij werd ook geschoten. De 2 overvallers wisten hierop de autosleutels van de geldloper buiten te maken en gingen er vandoor. In de auto zat de opbrengst van verschillende nummerkantoren van die avond. Daarbij hebben ze ook nog de vrouw van die man gewond, die ook in de auto op hem zat te wachten. De opgeroepen politie belde de ambulancedienst die de man voor medische behandeling naar het ziekenhuis bracht. Later op de avond werd de auto van de man teruggevonden, maar van het geld en de 2 overvallers ontbreekt elk spoor. Wie altijd al gedroomd heeft van een functie in een uniform kan misschien bij de politie terecht. De politie is namelijk op zoek naar nieuwe agenten. Eerder dit jaar werden mensen al gevraagd te solliciteren voor de functie van aspirant politie. Dat deden verschillende mensen, maar er is nog steeds meer ruimte. Daarom laat de politie vandaag weten dat als er nog mensen zijn die graag politieagent willen worden, ze zich kunnen aanmelden tot 20 december. Op de Facebookpagina van het Korps Politie Curaçao staat alle informatie. Je moet in ieder geval 17 jaar oud zijn en van onberispelijk gedrag. Op Bonaire is er veel ontevredenheid over een beslissing die het bestuurscollege onlangs heeft genomen. Het is nu pas bekend geworden dat men een forse verhoging van de zogenaamde Nature Fee heeft aangenomen. Dat is geld dat betaald moet worden voor het gebruik van het onderwaterpark van Bonaire. Het bestuurscollege heeft een besluit hierover al op 28 november genomen, maar tot nu toe nog niet naar buiten gebracht. De Nature Fee die snorkelaars moeten betalen stijgt van $10 naar $25 en de duikvergoeding van $25 naar $45. Ook de tarieven voor eigenaren van huizen aan zee en bedrijven die in het marinepark aanwezig zijn gaan flink omhoog. Het is een gevolg van een verzoek van natuurorganisatie Stinapa die gevraagd had voor meer inkomsten. De Curaçaose honkballer Jonathan Schoop vervolgt zijn loopbaan in de Major League Baseball bij de Minnesota Twins. Hij komt van de Milwaukee Brewers. Schoop heeft voor een jaar getekend in het noorden van de Verenigde Staten. Schoop debuteerde in 2013 bij de Baltimore Orioles in de Major League Baseball. Hij stapte eerder dit jaar over naar de Brewers, maar wist daarmee zich niet te plaatsen voor de World Series. Met de transfer van Schoop is een bedrag van $7,5 miljoen gemoeid. Een belangrijke stap in de ontwikkeling van Cuba. Miljoenen Cubanen hoeven niet meer te lopen naar parken en pleinen voorzien van wifi om te internetten. Wie een mobiele telefoon heeft, kan nu eindelijk een internetabonnement kopen. Groot probleem zijn echter de kosten. Heel veel geld voor nauwelijks 600 MB. Volgens deze man verdient hij te weinig om een internetabonnement te kopen. Eso es Cuba para la gente que tenga dinero, porque la gente que no tiene dinero no puede conectarse mucho. Met deze stap gooit Havana het eiland opnieuw een beetje open. Mobiel internet via het 3G-netwerk was tot nu toe slechts voorbehouden aan zakenlieden die het eiland bezochten en regeringsfunctionarissen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.